92 huishoudens in het gebied tussen Krakka en Marshallkreek in het district Brokopondo beschikken vanaf vandaag over schoon drinkwater. Het regenwateropvangproject dat door de overheid is ontwikkeld maakt mogelijk dat een aantal honderden mensen in het gebied over schoon en gezond drinkwater beschikken. Het project is vandaag opgeleverd bij de openbare school Afobakkaweg. Daar staan er enkele drinkwaterzuiveringsinstallaties die zullen worden ingezet om het bij regen opgevangen water te verschonen. Districtscommissaris Ludwig Mendelsohn zegt dat het project is omarmd door de lokale bewoners. Het systeem welke nu is geprofessionaliseerd is een systeem die het binnenland bekend is. Wij hebben altijd geleefd met regenwater. En wat gedaan is bij dit project is dat de donateur geprobeerd heeft de mensen terug te brengen naar de basis. Ja, om regenwater op te vangen en die te zuiveren en die duurzaam op te slaan. Ja, ja. En dat hebben ze gedaan in samenwerking met BNTF, SAO, BOG en ook het ministerie van regionale ontwikkeling. Ja, en het is namelijk zo, u heeft het zelf gezien, regenwater wordt gewoon opgevangen, het wordt gereinigd en het wordt opgeslagen voor gebruik, voor verder gebruik in de huishouding. Mendelsohn zegt dat het systeem goedkoper is dan andere waterleidingssystemen. Directeur van de Stichting Fonds Ontwikkeling Binnenland, Marlon Cairo, stelt dat hij tevreden is met de inzet van de gemeenschap die de deskundigen waar nodig hebben geholpen. Hij ontkent niet dat er nog een aantal gezinnen zijn die moeten worden geholpen aan schoon drinkwater, maar belooft dat deze mensen ook aan bod zullen komen. Hoe vind je het goed dat je alleen wat er uit die boest kon resmaken? Ik weet het niet. En poti abaling en dingi. Dat je nou wat tra fasie vindt voor kiezing, voor professionalisering. En ook te voor meke moro kring. En voor zich aan het project met een rakte, ik kies wat tra, dat je chloreren en pot chlor ging. Maar je wil ook wat prijs voor chlor. Dat je nou, je wil niet desman aan chlor sanjazo. Desman ook bij chlor diri. Nee, u kon nog een tra optie namelijk boria wat tra, dat je potinja emmer jazo. Dan een idrien en dat een morabong des manafu in de kosten. Alle des ma fenwa emmerkba, dus dat die regel. Megi, a gemeenschap grantangi, want if you go no one smaf yep, one smaf yep, one smaf yep, dat is mij dat kinom kom. Maar door dat den wani, u yep den stel den door open, den de valk vriendelijk en u breedi, tak u bekang yep one. Cairo stelt dat er verder moet worden gekeken hoe de noden van de mensen in het gebied kunnen worden aangepakt. Vice-president Ronnie Brunswijk stelt dat het een taak is van de overheid om de gemeenschap te voorzien van de basis voor een gezonde gemeenschap.